tegen mij gezegd dat er ontzettend blij is dat er zoveel vrouwen zien ik kan niet op zich komen. Er zit er één tussen die nummer vanavond net nog heen, maar dat komt straks pas. Ik wil hier beginnen, nu die oude wiever nog allemaal zo schoon op hier staan, om samen met al die oude wiever een driekrachtige laafvoet te roepen hier op onze prins Tijgen Driede, jeugdprins Erik de Nierste en de zeepleggers. Dan is het nu tijd om over te gaan naar de uitreiking van de prijs. En het is uiteraard helemaal niet makkelijk geweest. Want er zijn er gewoon veel en veel en veel te veel geweest. Toch hebben we ook een beetje naar het publiek geloosd, want we kunnen ook in de publieksprijs, dan laten we tot laatste. Maar we gaan eerst dus beginnen met het schoonste oud bier. En dat wordt een hele mooie om dat te combineren. Want de schoonste waren niet alleen de schoonste, dat waren ook de eerste van vanavond. En dat is, en dan moet ik het goed zeggen, want er zijn nog twee, de Outdash met de Hawaii Player erbij. En voordat Prins Tij de prijs kent van uitreiken, zijn we natuurlijk benieuwd wie er onder dat masker verstopt zit. Dus ik zou zeggen, maak zichzelf kenbaar. En nu weet ik niet of hier iedereen dat kent zien, maar dat is Cindy Driessens, een oud prinses uit Bronzen, om het zo maar nog te zeggen, maar eigenlijk gewoon een Merkelbeksmeertje. Cindy, gefeliciteerd. Tij, komt die plek. Dan gaan we naar het lelijkste oud wief. En ik weet niet of ik het goed gelezen heb, maar de jury heeft meteen gezegd wie die binnenkwam zo'n gevoel van, wat is dat? En die heeft als het goed is op de rug staan gaat van Shots and Chief. En uiteraard willen we ook hier zien wie daar onder verstopt zit. Misschien kunnen we dat in de hand zien, zonder in de gat. En in de trouwring herkent. En dat is Gabi. Vier grond weer met de origineelste. En ook daar hebben we het met te doen gehad vanavond, want wat een zware taak heeft die gehad. Ik zou zeggen, tijd begin een stukje te lopen, want het is makkelijker. Want de origineelste prijs is gewonnen door het grootste oud wief van Merkelbek. En Marjel, kom onder een masker vandaan. Tij, haal hem voorzichtig om hier. Tij, haal hem voor meer, kom weg ik niet. Schoenen! En het wordt eindelijk tijd dat Marjel eens een keer op Anton neerkoos kijken. En dan hebben we nog in de prijs over. En dat is de prijs waar alle mensen hier in de zaal aan metgeholpen hebben. De briefjes die zijn veelvuldig ingevuld. Het heeft ons anderhalf uur gekost om dat allemaal goed te brengen. En de meeste stemmen zijn vanavond gegaan naar PSV. Mogen ik het ganse team ervoor hebben? Ik weet niet of we moeten afvellen of dat die dat allemaal tegelijk doen.
deze hoed, vuur dat vier, alle andere dames komen onthullen. Dan is nu het moment aangekomen dat we ook al die andere vrouwen u hier willen zien. Want u kiek op de foto hebt gehad. Ik was een foto. En nu voor weer allemaal compleet zijn. Mannen en vrouwen die hebben elkaar weer gevangen. Komt hier niet afzeten namens ons, maar uiteraard Paul dat geeft gewoon door. Ik wil nog een keer met de allemaal uitroepen. Een vrij krachtige laag op onze prins Keilu Driede. Jeugdprins Erik de Eerste. En de zeeplek is hier naar de weg. Fijne avond.